Goedendag en welkom bij Lee of Yeah. 4 studentondernemers hebben een idee voor een product. En ze hebben een plan voor een bedrijf. En dat plan gaan ze vandaag presenteren aan onze jury. Het beste plan wint, €10.000 en een plek in de finale. En onze jury is streng en rechtvaardig en zeer deskundig. Want onze jury bestaat uit ervaren ondernemers. En dit zijn onze juryleden. Mark Kootjans werkte in de harde Amerikaanse financiële wereld voor de Rabobank en is nu de baas van Rabobank Maastricht. Vorig jaar stond hij in de Goudhaantjes top 100. Peter Doveren maakte carrière binnen Vodafone, waar hij nu de baas is van zo'n 1000 mensen die klanten tevreden moeten houden. Oftewel, die Joep van het Hek buiten de deur moeten houden. Desiree van Bokstel is mede-eigenaar van een jong private equity fonds. Ze heeft als hobby hardlopen. En ze hoopt dat haar investeringen in het MKB ook hard gaan lopen. Angelique Paulussen adviseert pensioenfondsen, bedrijven en overheden in het hele land. Straaljagerpiloot, dat was een droom. Maar nu is ze een powergirl in de wereld van het grote geld. En hier zitten ze, in het echt, onze juryleden. Angelique, jij bent ook genomineerd voor een prijs. Jij bent genomineerd als ondernemer van het jaar. Ja. Wat kun je dan winnen? Ik zou het niet weten. Een hoop publiciteit kan ik me zo voorstellen. Dus, op basis waarvan, zonder het ook maar de indruk te wekken dat ik het betwijfel, op basis waarvan hebben ze jou genomineerd als ondernemer van het jaar? Nou, ik verwacht op basis van de 2 ondernemingen die ik op dit moment run. En de performance die we de afgelopen jaren hebben laten zien in de markt. En dat is heel leuk om erbij te mogen zijn. Ja, en spannend, toch? Ja. We gaan kijken naar onze eerste kandidaat van vandaag en hun pitch. Goeiedag, welkom. Leon. Hoi, Rens, aangenaam. Hoi. Hoi, Leon. Bart. Welkom. Dit is onze jury. Je hebt een minuut, en ook werkelijk niets langer dan een minuut om te pitchen. Heel duidelijk. Succes. Dankjewel. Goeiedag. Is er in een wereld waar het een oerwoud is aan websites met dagaanbiedingen nog plek voor de underdog? Zou het niet geweldig zijn, een website die onbekende deuren op een aangename manier opent? Een wegwijzer die je even toerist laat voelen in eigen stad. Social Deal zet iedere dag een populair bedrijf in het zonnetje, waardoor hij de consument een interessante deal op een presenteerblaadje voorschotelt. Social Deal is een interessante speeltuin voor ondernemers die in letterlijk 24 uur in aanraking willen komen met honderden nieuwe consumenten. Wij onderscheiden ons door een compleet after-sales traject aan te bieden voor onze partners. Waarbij service geen aparte afdeling is, maar aandeel is van onze hedendaagse bedrijfsactiviteiten. Social Deal, een groot platform waarbij we zowel de grote ketens als de kleine kruidenier bij u om de hoek volledig in de spotlight staan. Dank jullie wel. Dankjewel. Keurig zelfs binnen de minuut. Dankjewel. Angelique. Wat is de reden waarom dat men voor deze naam heeft gekozen? Social Deal, het sociale, samen nieuwe dingen ontdekken in je eigen stad. Grenzen altijd mooi aan, je even toerist voelen in eigen stad. En we stimuleren ook dat anderen met elkaar leuke nieuwe dingen gaan doen in hun eigen stad. Helder toch, Angelique? Ja. Willen jullie deze website puur en alleen voor Maastricht blijven inzetten? Ja, we merken wel dat de kracht van het concept is de hyperlokale focus. Bedrijven krijgen nieuwe consumenten binnen uit hun eigen stad, potentiële vaste gasten. We hebben hetzelfde concept ook in de regio Parkstad inmiddels gelanceerd onder de naam Parkstad Deal. Bewust ook weer gekozen voor een andere naam, zodat ook daar de hyperlokale focus weer tot zijn recht komt. Hoe verdienen jullie je geld en hoeveel heb je al verdiend? Want ik begrijp dat jullie al bezig zijn. Ja, we zijn 8 maanden bezig nu inderdaad in Maastricht. Wij verdienen ons geld op succesbasis, letterlijk no cure no pay. En wij houden een kleine commissie in per verkoop die wij genereren voor onze partner. En de verkoop is dan een reservering? Nee, mensen hebben 24 uur de tijd om de deal van de dag te kopen. Ze moeten dan kopen, ze krijgen een voucher en die kunnen ze in de opkomende 3 tot 6 maanden inleveren bij onze partners op momenten dat hun uitkomt. Ja. Het hyperlokaal maken, beperk je dan niet juist door het alleen maar de populatie van nu bijvoorbeeld Maastricht, nog geen 100.000?
Je maakt het juist krachtiger door een hyperlokale focus. 1 op de 6 Maastrichtenaren is inmiddels aangesloten bij Social Deal. Dus het is een bekend marketinginstrument voor ondernemers in Maastricht. En hetzelfde concept zoals we nu ook hebben uitgevoerd in Parkstad, kan je in andere steden neerzetten, mits je de lokale focus behoudt. En daardoor beperk je je eigenlijk helemaal niet. Ik begrijp dat jullie concept inmiddels al landt in de markt. En ik ben benieuwd hoe jullie toekomststrategie eruit gaat zien. Ook in termen van dat jullie moeten mensen bezoeken om ze daadwerkelijk te overtuigen. Klopt, we komen graag altijd bij de ondernemer over de vloer. Gewoon puur ook om een kennismaking te maken. Ja. De groei in ons bedrijf houden we altijd in acht dat we wel de persoonlijke touch, de service, altijd op de voorgrond hebben staan. Maar dat hoeft niet per definitie te betekenen dat het ook je groei stremt als het ware, of tegenhoudt. Dat betekent wel dat je heel snel meer personeel nodig hebt. Ja, in Maastricht hebben we nu 1 iemand fulltime in dienst. Voor Parkstad zitten nu aan te komen, de sollicitaties lopen. En van daaruit kijken we hoe het verder gaat. Met, zoals Rens zei, behoud voor de persoonlijke touch, wat ons zo uniek maakt. Dank jullie wel. De jury gaat een paraat. Graag gedaan. Dank je wel. Jullie ook. Dank je wel. En, hoe ging het? Hoe ging de pitch? Ik heb er een goed gevoel over. Het was wel even lastig, de spits afbijten. Maar het punt duidelijk kunnen overbrengen. En ik vond ook erg geïnteresseerde vragen als het ware van de jury. Dus ik ben wel tevreden, zeker. Ja, ik denk dat het op zich een werkend concept is, dat bewijzen ze. Maar de vraag is inderdaad in hoeverre het zich blijft onderscheiden van al die andere concepten. In hoeverre ze zich kunnen meten met de Groupons, met de, weet ik al, die dagdeal sites. Nou, het wordt natuurlijk een geweldige race van allerlei bedrijven die dit ook willen. Dus hoe blijf je op kop? Ja, het innovatieve mis ik. Ja, weet je wel. Juryleden, zullen we doorgaan naar onze volgende kandidaat? Ja, fantastisch. Goeiedag. Welkom, Leon. Juist. Wat heb je bij je, Joost? Ik heb bij me een laptop, want je moest iets meenemen dat je bedrijf representeert. En dit is het ideale voorwerp dat erbij hoort. Oké. Je bedrijf heet You Need Us. Ja, precies. Lekker onbescheiden. Ja, een beetje uitdagend van deze tijd. Want een beetje zelfvertrouwen en arrogantie, dat werkt goed in het bedrijfsleven. Dus daarom de bedrijfsnaam You Need Us. We gaan kijken of het werkt voor de pitch, voor de jury. Dit is je jury. En je hebt 1 minuut om ze te overtuigen van je plan. Succes. Gaat helemaal goed komen. Je minuut gaat nu in. Geachte jury, mijn naam is Joost Vermeend en ik ben de oprichter van You Need Us. Dit bedrijf vloeit voort uit mijn social media stage bij een internetbedrijf. You Need Us helpt bedrijven dan ook zich succesvol te profileren op de verschillende sociale netwerken, zoals Hives, Twitter, Facebook en LinkedIn. U kent ze allemaal wel. Dit doen wij niet op basis van een uurtje factuurtje. Nee, wij bieden bedrijven een gratis, u hoort het goed, gratis kant-en-klaar social media pakket aan. Dit natuurlijk niets voor niets. In overleg met het bedrijf passen wij het pakket aan naar de stijl en wensen van het bedrijf. Wij zorgen vervolgens dat dit pakket ook succesvol werkt. Daarom onze slogan: We make social media work for you. In ruil hiervoor vragen wij slechts een klein percentage van de extra omzet die het bedrijf hierdoor genereert. Daarom, wij leveren dus efficiënte, creatieve integratie op de sociale netwerken. Daarom, You Need Us. Dankjewel, Joost. Graag gedaan. Ik hoorde een opvallend woord 2 keer langskomen. Gratis. Ja. Dat horen we niet zo vaak hier. Nee, precies. Maar dat werkt bij de Nederlanders heel goed. Dus, werkt dat ook bij de jury? Ik vind het moeilijk, want hoe maak je die extra omzet meetbaar? Dat gaat op basis van kliks en leads. Facebook gebruikt dezelfde soort methode. Gewoon op die sociale media platformen kun je registreren wanneer mensen erop klikken en wanneer mensen het zien. Hierop kun je vervolgens vanzelf zie je dan de stijging bij bedrijven in de omzet. In overleg met de accountants en met onze accountants zeg maar, kunnen wij heel accuraat vaststellen wat nou het extra effect is geweest van deze social media strategie. Wat maakt jou uniek? Het concept dat je betaalt op basis van resultaat. Normaal ga je naar zo'n adviesbureau en dan geven ze jou een advies en een eenmalige oplossing. En dan vervolgens zeggen ze, nou, tot ziens, u zoekt het maar verder uit. Wij niet. Wij hebben er baat bij om ervoor te zorgen dat uw social media strategie optimaal werkt, omdat wij daar ook baat bij hebben. Dan zou ik zeggen als ondernemer, baat het niet, dan schaadt het niet. Ik ga het met jou proberen. Ja, wat heeft u te verliezen? Ik zou ook graag willen weten, wat maakt jou inhoudelijk uniek?
Waarom word ik warm van jouw ideeën? Wij zorgen door middel van die speciale creatie van apps en software dat het gewoon extra aantrekkelijk is. Peter, zit jij op Facebook? Ik zit op Facebook. Kun je ons vertellen hoeveel vrienden je hebt? Ik heb er 9, Leon. 9? Ik heb er vandaag eentje bij gekregen, denk ik. Ja. Nee, Wow. ik heb 9. Het gaat wat mij betreft om de kwaliteit en niet om de kwantiteit. Als we het over Facebook hebben. En misschien 9 kan ik daar... hele goede vrienden. Hele goede vrienden. Laten we het daarop houden. Ja. Nou ja, als Misschien alle kan ik 9 ook klant zijn. de vraag over stellen aan Joost. Hè? Want de kwaliteit, kwantiteit. Ik hoor een hoop zeer overtuigende uitspraken van je. Je blaakt van het zelfvertrouwen, wil ik zeggen. Maar waarom ga ik niet naar een van de gevestigde bedrijven die ook een app voor me kunnen maken en die, als ik een beetje hard onderhandel, ook op no-cure, no-pay basis zoiets voor me kunnen leveren? Nou ja, ik daag u uit om een bedrijf te vinden die en een strategie bedenkt en de benodigde applicatie kan vinden en de kwaliteit die wij zeg maar, leveren op basis van al resultaten. Zeg maar. We hebben al case voorbeelden waar gewoon duidelijk het resultaat te zien is. Er zijn maar echt weinig bedrijven die al die 3 combineren, terwijl dat toch noodzakelijk is. Want als je alles bij verschillende bedrijven ophaalt, dat gaat niet goed samenwerken. En dan kom je met een strategie terecht die averechts werkt in plaats van positief. De jury gaat dat even allemaal laten bezinken. Dank je wel. Prima. Hey. Dank je. Vergeet je laptop niet. Hartstikke belangrijk, joh. Inderdaad, ik wou net zeggen. Nee. En, hoe ging het? Ja, het ging wel lekker. Ik was tussendoor heel even mijn tekst moest even weer mezelf teruggrijpen. Maar uiteindelijk ging het toch nog goed. En ik heb volgens mij de vraag heel goed kunnen beantwoorden. En ik hoop dat ze daarmee overtuigd zijn. Je zei in het begin, arrogantie is belangrijk in het bedrijfsleven? Ja, dat klopt inderdaad. Ja, want een beetje, je moet zelfvertrouwen hebben en de power om die andere mensen te overtuigen. Als jij er heel bescheiden gaat staan en niet overtuigd overkomt, dan gaan die klanten gewoon zeggen van nou, dat is een beetje zwak allemaal, dus we gaan maar lekker verder. Gewoon een beetje power erin zetten en een beetje arrogantie werkt heel goed. Ja, het is een sympathiek, aanstekelijk enthousiasme, enorme passie, gedrevenheid, zelfvertrouwen. Maar naar mijn gevoel veel te generiek. Veel te generiek, veel te veel hagel, veel te weinig gericht op veel te weinig gerichte strategie. Ja. Dus ja. Dit is een absolute groeimarkt. Hè? Ja. Als onderneming, zeker de grote corporates, je plek zoeken in die social media wereld, dat is een onontgonnen gebied. En daar is heel veel te doen. Ja. Maar je moet natuurlijk wel de vraag kunnen beantwoorden, wat ga je doen? Ja. En die vraag heb ik niet beantwoord gehoord. Ongepolijste diamant, denk ik. Ja. Zullen we gaan kijken naar onze volgende potentiële diamant? Ja. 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 Dit is de volgende kandidaat, volgende student-ondernemer. Goedendag. Welkom. Hi. Hi, Leon. Vincent. Hi. Hi. Hoi. Leon. Jarno. Dit is onze jury. Dit is ons katheder. We hebben hier van tevoren iedereen de maten opgegeven. We hebben nog nooit een kandidaat gehad die zich zo exact aan de maten heeft gehouden. Nou, jij gaat pitchen, hè? Dat ga ik doen. Dit is onze jury, dit is je plek en je hebt exact 1 minuut. Dankjewel. En ik ga nu in. Beste jury, ik ga jullie overtuigen dat de hub een vliegende start verdient. Maar eerst wil ik jullie vertellen dat ik het raar vind. Raar dat in een competitie voor studentondernemers maar 1 ondernemer uit Venlo komt, de tweede gemeente van Limburg. Dit illustreert gelijk de noodzaak van ons idee. Ik kan het best illustreren aan het meegebrachte voorwerp, het fietswiel. Centraal in het fietswiel vind je de naaf, de hub. Vanuit de naaf komen alle spaken bijeen en zijn ze met elkaar verbonden. In ons geval zijn de spaken studenten, young professionals, hogescholen, universiteiten, bedrijven en dat alles uit de regio Venlo. Ze blijven samenkomen en verbonden in de hub. Terug naar de realiteit. We hebben een bijzonder verdienmodel bedacht waar we studenten kunnen linken aan bedrijven. En met onze motto door studenten, voor studenten, denk ik dat wij ideaal in staat zijn om deze markt te bedienen. Kortom, let's meet at the hub. Dankjewel. Kom even bij me staan. Ja. Dit is wel een hele bijzondere presentatie, toch, jury? Ja, ja. Complimenten. Ja, Desiree, ben je overtuigd? Overtuigd van jouw overtuigingskracht. Maar nu nog wat meer informatie over het bedrijf. Want wat is het eigenlijk? Het is een studentensociëteit en dat klinkt heel raar, maar in principe wij zijn een informatiecentrum. Een plek waar een student alles kan doen wat hij nodig heeft. En door dat informatiecentrum proberen wij de studenten en de bedrijven en de stad Venlo en alle hogescholen met elkaar te verbinden. Dus samen tot 1 wiel te vormen, waarin wij als de hub zijnde
de naaf zijn en zorgen dat iedereen bij elkaar kan komen. Een studentenvereniging voor Venlo? Nee, een stichting. Absoluut niet. Nee, Oké. nee, er moet een link komen tussen de studenten en de bedrijven in Venlo die er wel zitten, maar waar de studenten de weg nog niet naar kunnen vinden. Willen jullie geld verdienen of heb je een maatschappelijke doelstelling? Beide. Natuurlijk zijn wij studentondernemers, dus de intentie is om geld te verdienen. Dat geld willen we wel direct laten terugstromen naar de student, naar onze doelgroep, omdat wij het zo belangrijk vinden dat we de studenten in Venlo helpen en Venlo helpen. Dus vandaar de vorm in een stichting. En dat geld gaan we verdienen door lokale commerciële partners. Willen wij binden aan ons studenteninformatiecentrum. Die in ruil daarvoor informatie kunnen verstrekken aan studenten en direct in contact worden gebracht met studenten. Wat wordt nou de rol van de bedrijven hierin? Ik hoor tot nu toe nog vooral, we gaan een leuke kroeg bouwen. En volgens mij is dat niet het wiel uitvinden. Nee, absoluut niet. De hub is juist de link leggen tussen die bedrijven en de studenten. Zoals Vincent ook aangaf in de pitch, Venlo loopt leeg, young professionals trekken weg, studenten weten hun weg niet te vinden naar de bedrijven in Venlo. En wij zijn die link. En dat betekent gewoon heel simpel, wij zorgen dat we de bedrijven kennen, dat de bedrijven ons kennen en dat de studenten ons kennen. Waardoor al die twee groepen en de stad Venlo daarbij samenkomen bij ons. Ja, hoe werkt dat nou in de praktijk? Er kwam een student, een Bulgaarse dame, kwam naar ons toe. Die had vragen over verzekeringen, over ziektekostenverzekeringen. Die werd door de Nederlandse instanties niet begrepen wat ze nou precies wou. Wij hebben haar proberen te helpen en wij zijn naar grote bedrijven, naar ziektekostenverzekeraars gegaan om te vragen, nou, hebben jullie een duidelijk pakket voor internationale studenten om te vertellen? Ze hebben ons pakketten toegestuurd en wij hebben die pakketten doorgestuurd naar deze Bulgaarse dame. En zo kunnen wij dus een netwerk gaan opbouwen waar veel grote bedrijven, in dit geval een verzekeraar, makkelijke informatie en gerichte informatie naar studenten kunnen geven. Heren, de jury gaat verder praten over internationale studenten en Bulgaarse in het bijzonder. Ja. Dank je wel. Jullie bedankt. Dank je wel. Dankjewel. Heren, ging het goed? Wat een spanning. Ja? Een sensatie, ja, maar wel leuk. Het was wel interessant. Het was, ja, ik heb nog steeds een beetje de zenuwen ervan, maar het is wel leuk om een keertje te doen, zo voor zo'n jury staan. Ja, hoe voel je je dan als je daar staat? Vooral zenuwachtig en ik kan me niet meer helemaal herinneren wat ik gezegd heb. Maar als ik nu zo terug begin te denken, denk ik had misschien wat andere dingen kunnen zeggen. Maar over het algemeen heb ik gezegd wat ik wou zeggen. Goed, het verbaast me dat zoiets er nog niet is in Venlo. Ja, maar ik ken Venlo goed en Venlo heeft dat type studentenvoorzieningen inderdaad niet. Het sociëteitsdeel van dit idee voldoet denk ik wel aan een behoefte. De bedrijfskant van het idee zie ik veel minder. Het sociëteit. Nee. Ja, het sociëteitsdeel, dan bedoel jij het biertje drinken. Ja, precies. Waar je volgens mij meer aan kunt verdienen dan aan de bijdrage van bedrijven gaan vragen. Precies, de horecakant van dit bedrijf is het verdienmodel. Ja. Niet dat andere stuk, althans dat zie ik veel minder. En dat gaat dan ook online op een gegeven moment. Dus dat gaat niet live plaatsvinden met die verzekeraar. We gaan kijken en luisteren naar onze laatste kandidaten voor vandaag. Welkom. Hallo. Hoi, Leon. Pepijn. Hoi. Hoi, Leon. Thomas. Welkom. Hoi. Hier waren we heel benieuwd naar. Iedereen, Ja. zowel de jury, alle mensen van LIO, van L1. Innovatief babytruitje stond op alle formulieren. Wij vroegen ons, we hadden de meest wilde fantasieën voor wat dat zou zijn. Een ingebouwde geluidsdimmer of met een uitwerpselen oplossend vermogen. Of met, iemand zei zelfs met een handvat aan de achterkant, dat je hem makkelijk kan vasthouden. Dus ik ben heel benieuwd. Wat jullie gaan vertellen. Dit is de jury. Je hebt een minuut om te pitchen. Succes. Dankjewel. En de minuut gaat nu in. Geachte jury, wij zijn Thomas en Pepijn, Tijn. Vroeger wilde het nog wel eens gebeuren dat ik stiekem mijn broertje liet, net op het moment dat mijn moeder me geen slabbertje had omgedaan. Nu zoveel jaren later heb ik daar een dusdanig schuldgevoel aan opgebouwd dat wij vonden dat er een oplossing voor moest komen. En die oplossing hebben we. In de vorm van een samensmelting tussen truitje en slabbertje. Onverwachte boertjes of vliegtuigjes die naast in plaats van in de mond vliegen zijn geen enkel probleem meer. In een handomdraai is het truitje weer mooi, schoon en fris. Door middel van drukknopjes wordt het frontje aan het truitje bevestigd. Hierdoor heeft de baby in wezen een permanent slabbertje om. Daarnaast kun je natuurlijk ook heel leuk variëren en combineren met de frontjes.
We hebben hier niet alleen een heel stijlvol, maar bovenal ook praktisch product in handen. Denk aan toepassingen in kinderdagverblijven, buitenschoolse opvang of andere zorginstellingen. Nou, wij zijn Tijn en we willen innoverend gaan meespelen in een markt waar elke dag vernieuwing wordt geboren. Eén jurylid heb ik kunnen overtuigen, dat is mijn moeder. Dank jullie wel. Dank jullie wel, heer. Ja. Ik heb de jury nog nooit zo glimlachend en zelfs met een grijns zien kijken naar een pitch. Peter. Ja, allereerst heren... Heb je kinderen? Ik wou net vertellen, zeer dapper, want we hebben even gecheckt. Angelique weet ik niet, maar er zitten sowieso 3 ervaringsdeskundigen. En dus naast je moeder, ik denk dat jullie het zelf niet zijn, ervaringsdeskundigen. Dat is goed niet. Wat is het verschil tussen een truitje in de was gooien en een half truitje in de was gooien? Want het slabbertje is inmiddels een half truitje geworden. Ja, het idee achter dit product is dat het slabbertje niet echt praktisch is. Dat het kindje, als je hem hebt omgedaan, dat hij een beetje ermee zit te klungelen soms. En daarnaast vinden wij gewoon dat het optisch niet zo leuk is als ons product. Want als het slabbertje helemaal erop zit, valt het eigenlijk mooi weg in het geheel. En bovenal is ook het grote idee is dat het slabbertje er ook zit op momenten waarop je niet rekent dat het kind gaat knoeien. Maar dan kun je toch net zo goed het truitje wat hij dan aan heeft, kun je dat even in de wasmachine gooien? Ja, maar op het moment dat u zich bijvoorbeeld op een feestje bevindt of ergens onderweg en ja, je hebt geen zin om een hele klerentas mee te nemen. En ja, als je zo'n frontje is gewoon simpel en makkelijk te vervangen en te verplaatsen, dan klik je even een nieuw frontje op en niet helemaal het gehandels om het truitje uit te doen, aan te doen. En dit zijn de kleuren die je in eerste instantie gaan maken? Of? Dit zijn de prototypes die we op dit moment gemaakt hebben. De witte, de blauwe voor de jongetjes op dit moment. En nog een leuke roze voor de meisjes. Ik voelde hem al aankomen. Ja. En we hebben ook nog de witte in verschillende varianten, zeg maar. Dus op dit moment hebben we 4 kleuren, maar we zijn natuurlijk nog in die prototype fase. Ja. Tot slot, Desiree, heb jij nog een vraag? Ja, ik ben eerlijk gezegd wat sceptischer. Jouw kinderen knoeiden niet? Die knoeien wel, maar die wil je leuke kleren aangeven en niet elke dag hetzelfde roze shirtje een slabbertje omknopen kost mij 10 seconden. Ja, we gaan natuurlijk wel nog innoveren of het product daarmaar aanpassen aan leuke designs. Bijvoorbeeld een stropdasje en bijvoorbeeld een like me button van Facebook. Gewoon echt ook wat de ouders op dit moment mee bezig zijn. Ja, dan gaat het dat ze op dit moment ook leuk vinden. Okay. Dank jullie wel. Graag goed. Bedankt. Dank je. En de jury was wel redelijk kritisch, hè? Ja, maar ook enthousiast, volgens mij. Ja, we waren al blij verrast dat er 2 vrouwen in de jury zaten in eerste instantie. Maar ook de mannen leken vrij enthousiast te zijn. Hadden jullie meer tegengas verwacht? Ja, misschien een beetje. Maar ik denk dat ons verhaal gewoon zo goed was dat we hen hebben meegenomen in ons enthousiasme. Zijn jullie overtuigd? Ja, ik wel. Ja, ik wel. Ik vind het echt... Ja. Jij zou het ook zelf kopen, Mark? Zou je het voor je kinderen gekocht hebben? Ik heb heel weinig babykleren in mijn leven gekocht tot nu toe. Ja. Dus deze waarschijnlijk ook niet. Heel eerlijk, ja. Deze waarschijnlijk ook niet, maar het is vooral nog een idee. Het idee is leuk, want je kunt volgens mij veel meer andere dingen doen. Maar dit verkoopt volgens mij helemaal niet. Je hoeft ook niet veel te verkopen. Hè? Dit is zo'n enorme markt. Je hoeft maar een paar... Het hoeft niet zo'n enorm succes te worden om deze onderneming toch al winstgevend te maken. Ja, maar je weet hoe er massaproductie uit China komt, hoe binnen no time dit soort dingen voor 5,95 bij de zeeman liggen. Hè? Dus dat... Juryleden, jullie zien eruit of jullie er unaniem en grote eensgezindheid uit zijn gekomen. Laten we ze erbij halen, onze kandidaten. Nou juryleden, hier staan ze. Alle kandidaten. Alle jonge ondernemers. Die allemaal voor jullie gepitcht hebben. De spanning is aan deze kant van de champagne te snijden. Ik sta in het zweterige gedeelte van de zaal. Dus laten we snel ter zake komen. Angelique, vertel. Ja, de jury heeft allemaal fantastische, inspirerende ondernemers het SPE mogen bekijken en beoordelen. Het was voor ons een hele moeilijke race. En als we dit allemaal hebben gehoord, hebben wij als jury gekozen voor 1 winnaar. Dat is Social Deal. Proficiat, mannen. Deze is voor jou. Dankjewel. En deze is voor jou. Dankjewel. Als nou morgen de fles champagne op is, Maastricht, Parkstad en dan? Dat weten we nog niet. Daar gaan we even naar kijken. Eerst maar de champagne. Absoluut. En ervan genieten. Dit was Lee of Yeah voor vandaag. Volgende week zijn we weer met 4 jonge startende ondernemers en hun plannen
die ze gaan pitchen voor de jury. Tot dan! De concurrentie was volgens mij groot. Hè? Waarom zijn jullie het nou geworden? Dat zou ik eigenlijk eerlijk gezegd ook niet weten. Vandaar ook dat ik zo verrast was. Maar ik weet wel van, we zitten nu in de groei van het bedrijf en daarbij is ook een financiering heel erg gewenst. Wat gaan jullie nu doen met de cheque? Daar gaan we even heel goed over nadenken dat die op de juiste manier goed wordt geïnvesteerd.